inderdaad al iets lager zetten. De volgende dichteres is wat kleiner namelijk. Ja, ja, ik begin met een P. Misschien heeft zij wel een antwoord op de vraag wie morgen de scherf gaat oprapen. We gaan het meemaken. Mag ik een warm en daverend applaus voor Peer? En ik heb hem al jaren. Het is zo'n compacte, hij is makkelijk te dragen. En soms wil ik hem wegdoen of vergeten in de kast. Misschien inruilen voor een groene, voor een grotere tas. Maar hij wil niet los van mijn schouder komen. Hij hangt nog langs mijn borst en wordt maar niet gestolen. Ik plaats dus een advertentie bij deze. Gratis over te nemen. Angststoornis en depressie. Afgedragen en uitgeleefd een klein zwart tassie. Wel zelf even op komen halen. De volgende heet Billeman. De Billeman wil geen vastigheid. Entrepreneur zoekt spontane meid. 1,98, reist graag, zit niet zoveel op Tinder, dus reageert soms laat. Veganistisch wereldverbeteraar, houdt van humor, is into BDSM zowel sub als dom. Swipe, swipe, swipe. De intelligente Eloquentia, goldmember van de Beep, mediteert en wandelt graag. Swipe. Swipe. En dan de klootzak zonder naam. Hij wilt neuken op de vraag, zonder gezeik, zonder geklaag. Likken, spugen, bijten, soms anaal. Berucht bij de GGD, heeft het er soms ook moeilijk mee. Want gebroken gezin, zit sinds kort zonder vriendin. Houdt trots af en toe, maar alleen als het moet. Zo'n geel doekje langs het aanrecht. Hij draagt graag Clarks en loopt kaarsrecht. Is niet de meest pintere, is van de MAVO afgepleurd. Heeft met zijn verjaardag wel de lokale kroeg afgehuurd. Het is echt een mensenmens. Vlotte, gladde, snelle. Maar vindt het soms wel eng om instanties op te bellen. En is al met al dus niet veel meer of minder dan ik zelf nu. Voor het eerst op Tinder. Tja, weet je, je buren kies je niet. Of was dat je familie? Swipe, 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 swipe. Ik bedacht me net, ik lig liever toch gewoon alleen op bed. De titel is het adres van mijn werkplek. Het heet Scheepstimmermanslaan 15A. Kom lekker een keertje langs. Ik heb mijn bek verbrand, ik heb op blaren gezeten. Ik heb tijd laten helen, vervolgens zout gestrooid. Ik heb oude koeien gekust, ik heb gepoetst en geluld. Ik heb in mijn neus gesneden en ben toen de tempel uitgetiefd. Ik ben met lijn 11 van de pot gerukt. Ik heb alles geprobeerd, mezelf op de markt gezet. Maar hoe je het wendt of keert, het loopt de spuigaten uit. En ik heb de weg naar Kralingen nog niet gevonden. Dus laat me please 5 pikken even. Ik heb mijn graftak al geschonden en ben nou eenmaal niet zo'n vechtersbaas. Even peukje doen. Ik ga maar even zo doen. De volgende dichter is altijd...